In het verleden was er een soort gevallen dat er dingen misgaan bij de politiewacht. Spullen gaan gewoon mis. Hebben jullie genoeg vertrouwen in de korpspolitie dat deze wapens misschien niet ook mis zullen gaan? Dus is dat ook de reden waarom jullie de camera daar hebben? U stelt uw vraag op een manier waarvan ik denk, wat is nou precies je punt? Wat is nou precies je vraag? Eerder in gevallen gebeurde dat een complete auto die in beslag was genomen door een politieagent gewoon kwijtraakt. Kwijtraakt, een auto die kwijtraakt. Ja, later blijkt dat ze verduistering. Oké, dus politiemensen, dus politiemensen die dingen doen die ze eigenlijk niet mogen doen. Is ook de camera dan een systeem om jullie ook te garanderen dat de wapens bij een bepaalde plek gaan? Nee. Maar wat een conspiracy hangt u aan. Wat een conspiracy hangt u aan. Moet u goed luisteren. Elke politieman heeft bij mij het vertrouwen, zolang dat vertrouwen nodig is, tenzij het tegendeel blijkt. Dus ga ik niet allerlei verhalen ophangen, suggesties doen, van als dit, als zus, dan zo, dan dit. Nee, we hebben hier een korps politie Aruba die bijna altijd, er zijn natuurlijk altijd incidenten, want ik zie u alweer denken van, ik weet nog wel een voorbeeldje, waar ik die PG straks vragen over ga stellen. Maar een politieman en een politievrouw, dat zijn mensen die we moeten vertrouwen. En die zal ik blijven vertrouwen totdat het tegendeel blijkt. Dus het zal zo zijn dat er in het verleden dingen fout zijn gegaan. Nou, dan zal er ongetwijfeld tegen zijn opgetreden. Of niet. Maar daar staan die camera's toch echt niet voor. Hoor. Nee.